Een 22-jarige Pijemer, het deeluitmaker van het grootste benneporno-netwerk in de wereld. Het netwerk, met 45.000 leden en 360.000 bennepornofoto's, is opgehaald door rechercheurs in Nederland, Amerika en Australië. De Pijemer is intussen veroordeeld. Hij kreeg in september 4 jaar cel en TBS. De 60 werknemers van het Snitser tankbouwbedrijf Nirota binnen vernuiveren over het faillissement van het bedrijf. Er waren voor haar geen signaal dat het financieel net goed ging, zei het curator Verdonk. De reden van het faillissement lieken te lezen in het voortvallen van enkele grote opdrachtjouwers. Bewoners van Heerenveen Noord maken zich grote zorgen over de mogelijke komst van een AZC, het asielziekencentrum voor 600 vluchtelingen, dat nevens de plan van de gemeente onder de randen van de wiek komen. Gewoon bewoners binnen benauwd voor oerlijst of denken dat haar hoest door de komst van de vluchtelingen minder wurg worden zal. In het zeegemaal bij Rob de Ziel is vermoord de laatste visvriendelijke waaier pleetst. De waaier is het deel van de pomp dat het wetter naar Boetenta slacht. De vorige waaier haakte erbij de iel Fien. De Nij docht dat net, vertrok de iel vanuit de Frieske binnenwetters een goede kans had om in de Sargassozee van Lietse ieltjes te zwargen. Joen en vannacht wat buien. De zuidwestenwind is vrij krachtig en het wordt een graad als treien. Monier aan de kust eerst nog een bui, lettermeers droeg. De zinne komt erbij en het wordt een graad als 9. Er stiert een matige zuidwestenwind.